lekker even eigenwijs waar. Knies dan, om al die drokte op de ijsbaan. Kim zit goed? Nou, dan mag maar even proberen, hè? Nou, wordt er in wat? Maar Kim? Ja, Kim die is al voort. Ja, nou, die is de bootje mooi met zon renderd. En ja, ze ben eerst naar de gymnastiek geweest, nou een hut naar de ijsbaan zelf. Want de hint ik nog te hoor. Ja, ze wonen al eens gymnastiek wel loeslaan, maar ja, en dan ben ik lid van de vereniging, nou, dan mag je heen, hè. Ze wordt aardig geholpen, meisje ook wel. Ja, die man, daar ben ik grote broers van Rendert, die helpen haar aardig. Koud, hè? Ja, dat is super, ja. Warm is alles, hè. De feinten en de vammen, zie je hier gaan naar je vlammen uit. Dan wordt het vaak naar jouwen, maar wat rijden rondjes trouwen krijgt een tut. Even Sjen en even Kuierke van. Oorspronkelijk kom ik uit Heerlen, Jij wel, ja. Limburg. En daar wie ik een ijsbaan en daar komen we heen en daar hebben we mee elkaar vriend. Op de ijsbaan vlak bij Heerlen. En dat is al 55 jaar te bek. Dus je kunt wel naar je, we binnen liefhebbers van het ijs. We hebben niet redend. Oh, die hek hebben we niet in. Waarom? Ah, gewoon die een beetje zeer aan de voeten. Maar go met een beetje? Ja. En wat vies ervan? Ah, wel leuk. En is die koud? Nee, Nee? ik heb niet koud. Nou, hoe gaat het? Goed. Nou, daar is het maar zwier. Ja. Hey, en ga zelf ook nog op een slieden? Nee. Nee? Nou, zeggen wij hem, je krijgt steen met het hele bestuur en dan, hoe steen je hem je dan? Ja, dan ben ik gewoon trots. Hè. We zijn er in principe al vanaf het eerst al mee bezig. Hè. Het hockey wat opknapt al hier. Allemaal vrijwilligers en ja, als er dan iets komt, dan hebben we een beetje raar in het leven, zeg maar. Dus ja, we zijn vanaf vorige week ben we al begonnen. Eerst al met de eind te verjaaien en ja, dan geven we de takjes er wat uit zitten. Wetten erop en ja, en nou is. Toen heb ik gewoon zo'n rieden voor de bijen. Dus nou, als je wel, komt amper wetter op. Dus het is een genot om hier te wezen. Heerlijk, hè? Ja, heerlijk. Ja, heerlijk. Nou, ik vind het wel gezellig, maar het is ook een beetje geleerd. Voor het teken hoe ik het bed heb. En waar leidt het aan? Nou, de houtjes eigenlijk, want ik leer het zo snel af. Oh, de houtjes gaan zo snel aan. Ja. Nou, ik vind dat het heel goed gaat. Je voeten nog wel in open zien. Ja, doe die voeten zeer? Ja. Ja. Ja, maar ze geen wennen, hè? Ja. Ijsbaan, lekker even eigenwijs waar. Knies dan, om al die drokte op de ijsbaan. Ijsbaan, lekker even eigenwijs waar. Knies dan, om al die drokte op de ijsbaan. Wil je er zelf ook net even rieden? Nou, ik ga het vorige keer proberen, want toen lag ik binnen 4 minuten op de dokter op de bank. Dus ik denk dat mag maar net weer. En nee, dat leef je nou maar nog in de jeugd hoor. Ijsbaan, lekker even eigenwijs.